Je wordt soms toch echt geconfronteerd met je eigen leeftijd. Want ik moet nu iets aankondigen wat me echt volslagen boven mijn pet gaat. En ik heb het uit mijn hoofd geleerd, maar als ik het niet red, dan lees ik het toch op. Er komt iemand die is afgestudeerd aan de Hogeschool voor de Kunst in Utrecht. Die heeft straks twee Wiimotes in zijn hand. Dat zijn niet remotes, maar Wiimotes. En Wiimotes, dat zijn, ja, daar geeft hij signalen mee. De kinderen kennen dat ongetwijfeld van hun computerspelletjes. Wat er gebeurt is, elke beweging die hij maakt, die brengt de computer in beweging. Daar zit voorgeprogrammeerd materiaal in. En dat wordt dan weer vertaald naar een systeem waardoor het mechaniek van deze vleugel in beweging gezet wordt. Dus hij kan zwaaien, dan kan hij hoog, laag, hard, zacht. Hij kan stuiteren over de toetsen. Op die Wiimote zitten bovendien knoppen waarmee hij akkoorden kan maken. Hij kan het geluid de zaal inslingeren. Ik hoop dat u het nog volgt. Laat u zich verrassen door Jerke van den Braak. Thank you.